ongelooflijk, echt waar. Talenten dat ik zeg, wauw. Limburgse kunstenaars die aanvaard werden in andere provincies, dat was eerder nooit vertoond. Hè? Eigenlijk hadden wij toch plastisch gezien, beeldend gezien, de Limburg toch terug op de kaart gezet. Of terug niet op de kaart gezet. Waar zijn ze allemaal gebleven? Ze hadden zoveel steun kunnen krijgen om niet nationaal, maar internationaal door te breken. Het is heel de situatie van mijn leven zo, dat gemaakt heb wat ik ben eigenlijk zo. Hè. Dat wat er vandaag gebeurt kan niet zonder dat wat er toen is gebeurd. Zo simpel zit dat. Men moet de mensen eigenlijk vertellen wat er eigenlijk gebeurd is. Als je de geschiedenis wilt schrijven, kun je ze beter schrijven als de mensen nog leven, als dat je wacht totdat ze allemaal dood zijn. Hè.